Ah, wat heb ik eigenlijk een mooie deur hier. Dit zijn mijn twee favoriete deuren. Jij op zich ook wel hoor, een beetje deur. Jij ook wel een beetje. Maar niet zo leuk als jullie twee. Hallo beste kijkers, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Henkie en... Leuk dat jullie er allemaal weer zijn. Kijk, ik had hier geen plannen. Zo, die heb ik allemaal uitgevoerd. Maar ik heb dit dus blijkbaar met een soort spulletje opgeschreven. En nu krijg ik het er gewoon niet meer af. Oepsie. Maar welkom bij de video. Leuk dat jullie er zijn. Ik heb vandaag iets voorbereid. Het is zomaar. Het is niet eens spontaan. Maar ik heb hier gewoon echt iets aan voorbereid, jongens. Het wordt superleuk. Maar voordat deze video begint, kijkers, hebben jullie allemaal even wat uit te leggen. Ja. Wat is dit? Hoe kan dit? Hoe hebben jullie nog niet geabonneerd? Ik heb gedreigd, ik zal jullie donuts eten. En ik meen het, kijkers, als je niet nu abonneert voor die 100.000 abonnees, dan kom ik je donuts opeten. En dat doe ik echt. Maar goed, leuk dat jullie er allemaal zijn. 5 miljoen likes. Ik bedoel, 5 likes. Like even de video. Maar goed, leuk dat jullie er zijn. Ik blijf zeggen leuk dat jullie er zijn. Leuk dat jullie er zijn. We gaan vandaag wat heel leuks doen. Kijk, ik heb hier... 5 motors klaargezet. Ah, oh, wat zijn ze prachtig. Ik weet het. Ik heb ze heel even snel van allemaal troepjes die ik hier heb kunnen vinden in elkaar gezet. Ze zijn identiek. En ik heb toch zo'n leuk plannetje, kijkers. In plaats van dat ik nu ergens een keer iets ga vinden of ga zoeken, ga ik zelf iets maken. En niet zomaar iets. 5 keer iets. 5 dingen. Ik ga 5 verschillende motoren maken deze aflevering. En dan gaan we ze allemaal individueel dezelfde test geven. Een paar tests gaan we ze geven. Een snelheidstest, een vliegtest, een door de stad race test en een veiligheidstest. Dus kijk eens, we gaan eerst deze motor pakken die hier vooraan staat. Daarna gaan we die andere pakken. En ik heb toch 5 leuke motors in gedacht. Ik heb hier ergens al blauwdrukken liggen van hoe ik het wil gaan doen. Dat zeg ik eigenlijk heel leuk, blauwdrukken. Maar ik ga het gewoon uit mijn hoofd doen. Ik heb geen idee wat ik ga maken. Maar ik kan jullie beloven dat het heel leuk wordt. Het enige probleem is dat ik wel die motor mee moet nemen. Ik liep zo heel leuk nu gewoon daarheen. Maar zonder die motor kan ik hem ook niet monteren. Dus we gaan eerst deze pakken. En ik ben zo benieuwd hoe dit gaat lopen. Oh, hoe dit gaat eindigen, kijkers. Nou, sesam, open nu. Jij bent de eerste die we gaan monteren. En hij wordt zo mooi. Tot zo. Ah, kijk eens. Ik heb de laatste spulletjes neergelegd. Maar ik moet toegeven. Ik was aan het monteren. En toen had ik ineens zo zin om Batman te kijken. Toen dacht ik... Weet je wat? Ik maak gewoon een soort Batmobiel. Maar dan veel cooler. Kijk. Oh, wat is hij prachtig geworden. Kijk eens. Hij is wel veel mooier qua kleuren. Zo dat zwarte van die Batman altijd. Lachte. Vieze zwarte kleur. Wie doet het nou? Maar goed, kijk eens. Hier is hij dan. Oh, wat is hij prachtig geworden. Hij is ook zo ongelofelijk. Jot hem snel. En we noemen deze de Batmo Henkie. Wat een naam. De Batmo Henkie. Ah, laten we er maar eens even op gaan rijden. Oh, het is wel echt een hele oncomfortabele positie die ik helemaal aan moet houden. Kijk, daar staat de rest. We gaan hem even testen. Oké, kijk eens, de eerste test is de snelheidstest door de stad. Wat we gaan doen is, we gaan heel hard door de stad. Zo, je merkt nu al dat hij echt heel hard gaat. Dat we heel snel door de stad gaan rijden. En kijken hoe ver we komen zonder daadwerkelijk te crashen of tegen dingen aan te knallen. We gaan het zien. Oké, 3, 2, 1. Oh, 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 wat gaat hij snel? Oh, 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 oké, oké, oké. Oh, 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 dat is de snelweg, dit is de snelweg. Oh, hoe lang ga ik dit volhouden? Wow, dit is niet eens meer de stad, kijkers. Oh, het is hier snel. Wow, oh, wow, wow, rustig, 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 ik zie niks. Oh, au, ah, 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 wow, hey, ik kan niet eens door. Wat er gebeurde? Oh, hij ligt gelukkig nog hier. We hebben toch een normaal kunnen halen, maar, hey. Zo. Wat een motor. Hey, we moeten snel terug naar de stad, want deze test die is nog niet afgerond. Maar ik moet zeggen, ik ben levend de stad uitgekomen. Hier zijn we dan wel gecrashed, maar... Au, ah! Dat was natuurlijk omdat we de bosjes in gingen en al de bomen. Ik kon door de boom het bos niet meer zien. Maar we gaan snel terug de stad in. We gaan kijken hoe snel we dat kunnen doen. Oh, oh jee, wat is hij snel. Oh, wat is hij toch ongelooflijk snel, hé. Maar hij stuurt wel lekker. Hij heeft lekkere grip op de grond, kijkers. Dat is wel heel fijn met deze motor. Oh jee, dit is misschien wel heel snel door de stad. Oh, oh, dit is misschien wel te snel door de stad. Oh, pa! Ah! Ah! Ah, nou oké, okay, ik zie deze test wel als afgerond nu hoor, kijkers. Hij doet het goed! Oké, okay, kijk eens, de volgende test. Hoe ver kan deze vliegen? Hoe goed is hij in vliegen? We gaan het zien in 3, 2, 1.
we gaan eerst even rustig rijden. Niks aan de hand. Zo, hé. Maar nu zien jullie het al. Daar is hij. We gaan vliegen in 3, 2, 1. Ja! Wow, wow, wow. Wat komt hij hoog. Zo, hé. Ah, oh, wat komt deze hoog. We kunnen nog wel een saltootje maken erachteraan, hoor. Nou, en de landing die gaan we natuurlijk ook... Perfect. Ah! Ah! Ah, dat deed heel veel pijn. Maar... Oké, de landing was dan wat minder met deze motor, want we kwamen precies op de twee wieltjes terecht. Maar het vliegen, oh, dat ging perfect. De volgende test. Oké, de volgende test. Kijkers, jullie kennen me nog. Danger. Mijn laatste ervaring hier, die was, laat ik zeggen, best wel goed. Ah, oeh, ah. Oh nee, ik dacht dat ook... Auw, klaar, al die steen verschuift me. Auw, steen, auw. Oké, maar goed, daar gaan we niet op letten. We gaan even kijken hoe de veiligheidstest is van dit ding. Jou geloof ik niet meer op paaltje. Vorige keer heb je me naar beneden laten vallen. We gaan kijken hoe veilig die is. Hoe goed ik naar beneden kan komen zonder daadwerkelijk te crashen. Dus motor, laat me niet in de steek. We gaan zien hoe we het gaan halen. Wow! Oké. Saltootje erachteraan. Oké, we kunnen dit kijken. Dit is het moment. Oh, we gaan helemaal niet goed landen hier. Kom op, stel me niet teleur. Bah. Auw, oh, hij is echt niet goed erin. Ah, ah, ah. Motortje, waar ben je? Motor, ik moet hem redden. Motor. Oh, auw, oh, nee, niet weer. Ah, dit is eigenlijk best rustgevend zo lekker naar beneden. Ah, oh, dat was eigenlijk best rustgevend. Hé, hey, motortje, jij bent hier niet zo goed en jouw veiligheidstest is niet gelukt. Op het moment dat we de landing maakten, toen crashten, hadden we ook al eerder meegemaakt. Dus nu ga ik gewoon rustig verder naar beneden rijden. Kijken hoe ver we komen. Nou, tot zover vind ik het... Oh, nou, op zich is de veiligheidstest best goed hiermee. Ho, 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 oké. Oh, jee, nee, nu vind ik het toch best zo eng worden. Oh, dit is wel heel hoog. Motor, please. Oh, oh, motor. Motor, stop, stop, stop. Stop met rijden. Stop, stop, stop. Nou, waarom ga je er door? Oh, au. Ah, maar kijk eens. De motor die bleef maar doorgaan. En hij kan niet van stoppen. Hij heeft in ieder geval goede wilskracht. Maar ik denk dat deze motor... kunnen afstrepen met een goed cijfertje. Goede snelheid. Weinig veiligheid. Dat hebben we niet nodig. Ik zeg een dikke 8. Een 8! Oké, kijk eens. We zijn er weer. Sesam open nu. We kunnen deze neerzetten bij het succesvolle gedeelte. Zo. Nou, dit vond ik prachtig. Zo, motors. Je hebt het goed gedaan. We gaan de volgende doen. Moet ik even denken. De volgende. Weet je? De volgende is meer een duo. Weet je? Ik kan het een beetje zien als het zijn twee motors, maar ze horen bij elkaar. Dus we gaan ze allebei tegelijk monteren. Zet ze allebei even binnen neer. Zo, kom op. Even naar binnen, jij meneertje. Dan gaan we ze jou samen met een andere motor die naast je stond, gaan we jou monteren. Jullie horen gewoon bij elkaar. Zo, daar gaan we. Kijk eens, daar gaan we. Ja, we gaan deze twee samen monteren, want oh, die horen zo goed bij elkaar. Het zijn de twee leukste motoren. Oh, nou trouwens, dat weet ik eigenlijk niet. Maar we gaan het zien. We gaan ze even monteren. En dan zullen het broertjes zijn. Tot zo! Zijn jullie er klaar voor? Voor het grandioze... voor het grandioze monteerwerk van Henkje. Het zijn de twee broertjes, de twee geliefden. Motor... Heb ik ze echt zo klein gemaakt? Huh? Wat heb ik gedaan? Oh, natuurlijk! Ik had de hele tijd met een groot glasbril op mijn hoofd. Omdat ik daarmee gewoon goed kan zien wat ik doe. Maar daardoor heb ik ze per ongeluk iets te klein gemaakt. Omdat ik dacht dat het door het vergrootglas dat ze... Oh, ik dacht dat ze gewoon normale groot hadden. Dat verklaart zoveel over waarom alles zo klein aanvoelde. Wat zijn ze klein? Ik vind ze eigenlijk best wel schattig. Oh, ik heb ze eigenlijk nu zie ik ze pas voor het eerst zonder die bril. Nou, dan hebben we twee hele kleine motortjes. We gaan eerst... welke zullen we eerst testen? Ik heb die met roze gemaakt en die met groen een beetje vooral. En mijn favoriete drinken, Spronk. Ik denk, weet je wat, die motors die horen dat soort dingen erop te hebben. Laten we eerst de Spronkmobiel testen en daarna de andere. Achteruit, achteruit, achteruit. Zo, nou, jullie weten allemaal de eerste test die we gaan doen. Snelheidstest door de stad. Kijk, ze vliegen trouwens een beetje. Dat is puur zo voor veiligheid. Zodat ik niet over klein, omdat hij zo klein is. Kijk, daar denk ik dan wel weer over na, terwijl ik het niet eens weet. Terwijl hij zo klein is, heb je natuurlijk kans dat je al eens tegen een keitje aan rijdt. En dan, bam, en dan val je. En dat willen we niet. Dus dan gaan we kijken. Snelheidstest door de stad. Snelheidstest door de stad. Oh jee, ik merk deze ook al heel snel. Is 3, 2, 1. Oh. We gaan een andere route doen. Oh, oh jee. Oké. Dan gaan we. Oh, deze route heb ik wel gedaan. Oh. Oh. Oh, wat is hier snel. Oh. Oh. Wow. Oh, oh jee. Oh jee. Rustig aan, Henkie. Rustig aan, Henkie. Rustig aan, Henkie. Oh, wat slingert hij? Wow. Wow. Au. Ah. Boom. Ah. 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 Hey. Oh, nou, het is niet echt... Ah, snelheidstest door de stad is niet goed gegaan. Oh, waar is hij überhaupt heen gevlogen? Hij ligt... Oh, daar ligt hij! Ik zie hem! Ja, gevonden, joh. Gevonden, gek! Laten we weer die kant op gaan en dan omkeren daar aan het einde. En dan gaan we terug. Gaan we het nog een keer proberen. Oh, maar hij is ook wel heel snel, hé. Oh, rustig. Rustig. Remmen, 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 remmen.
Nou, de remmen die zijn niet echt heel goed, hè? Oké, dan gaan we in 3, 2, 1 snelheidstest door de stad. We gaan nog een keer testen. Oh, oh jee. Oh jee, dan gaan we. Oh jee. Ja! Au, motortje! Nou, motortje, het gaat niet echt goed met jou, hè? Je hebt tot nu toe echt een goede indruk achtergelaten. Maar dat maakt niet uit. We gaan gewoon verder met je. Je kan het, motor. Goed zo. Een beetje van de lucht mag. Oh, je slingert wel heel erg op met dat we hard gaan, hè? Wat slinger je? Nou, hé, snelheidstest door de stad. Dat wordt je laagcijfer voor jouw motor. Waar ben je? Hij verstopt zich voor me. Hij is zich aan het verstoppen. Waar ben je? Ik denk dat ik hem kwijt ben. Nou, wat stom. Waar ben je nou? Kijk eens, ik denk dat het motortje verdwenen is. Ik denk dat ik hem niet meer terug kan vinden. Nou, hij is gewoon weg. Nou, hé, moet ik helemaal terugrennen. Nou, nu moet ik het nieuws brengen aan zijn broertje. Oh, wat zielig. Nou, dat vind ik helemaal niet leuk. Motortje. Je broertje die is op vakantie. Hij is op vakantie. Dus we gaan nu met jou gaan we ook een ritje maken. Hij heeft het echt heel goed gedaan hoor. Vertrouw me maar, hij heeft het echt heel goed gedaan. Ik heb alle tests met hem af kunnen ronden en zo. Compleet elke. Ik heb de snelheidstest, de vliegtest, de schadetest. Ik heb het allemaal kunnen doen. Vertrouw me maar, motortje. Ga ik nu ook met jou doen. Nou, daar gaan we hoor. Een snelheidstest door de stad. Ik moet zeggen, jouw broertje deed wel heel goed hoor. Dat is absoluut zo. Ik ben totaal niet onder mijn hoek ingevallen. Oké, daar gaan we. Ik weet de leuke route die ik net ook met hem deed. Die zal ik ook met jou doen. Om het een eerlijk proces te geven. Daar gaan we. Ja, wow. Je maakt er zelfs een sprongetje. Oh, je hebt er echt zin in, hè. Oh, deze heeft er zin in hoor, kijk eens. Deze heeft er zin in. Slinger jij ook zo? Nee, jij slingert iets minder. Oh, jij slingert ook wel heel erg. Oh, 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 oh. Wow, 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 motor! Oh, daar is hij. Hij viel ook. We gaan gewoon verder. We gaan gewoon verder en kijken hoe je het gaat doen. Kijk hoe je bent wel echt ver gekomen hoor. Oh jee. Wow! Helemaal hierheen gevallen. Oké, motor, ik vind de stadstest wel goed voor jou. We gaan terugrijden en dan gaan we richting de vliegtest. En die is eng hoor. Daar moet je voor oppassen hoor, meneer motor. Daar moet je echt voor oppassen voor de vliegtest. Die is super eng. Dus we gaan er nu heen. We doen wel één keertje nog terugrijden. Oh jee. Oh jee. Oh, oh ja, dat gaat fout. Oh, tussen de bomen. Ah, pauw. Ah, ah. Oké, kijk eens. Daar zijn we dan. We zijn bij de vliegtest. En ik ben zo benieuwd hoe deze dat gaat doen. Hij is zo klein. Gaat hij het wel redden of zo? We gaan het zien. De vliegtest in 3, 2, 1. Oh, we zijn onderweg. We zijn onderweg. Daar gaan we kijken. Het is een en al chaos deze aflevering. Vliegen en chaos. Ah. Oh, niks aan de hand. Chaos en zo. Je weet allemaal wat ik zei net. Oh, daar gaan we. Oh, oh. Wow. Oké, hoe doe je dit? Hoe doe je dit? Oh, je komt in ieder geval hoog. Je komt in ieder geval heel hoog. Oh, maar verder niet. Verder gebeurt er niet zoveel. Oh, overgebouwd. De landing. Hoe gaat de landing zijn? Ah! Ah, er zat een gebouw. Daar kon hij niet zoveel in doen. Ah, hij deed heel goed. Kijk, dus ik wil toch één keertje proberen met hem een andere kans geven. Want hij knalde tegen het gebouw en dat was niet zijn eigen schuld. Dat vond ik niet zijn schuld. Dan gaan we kijken. Dus we geven hem een tweede kans. Een tweede kans die verdient hij wel na al deze chaos. Oh, ja! Oh, oh, oh. Ho, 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 ho. Dit is wel een hele goeie. Oh, dit vind ik een hele goeie. En nu de landing nog. Nu de landing nog. Ja. Oh, oh, oh. We zijn gewoon geland, kijk eens. Ah, oh, wat ben ik trots op dit motortje. Hij heeft zo zijn best gedaan. Ah, wat goed van hem. Jotem, deze verdient wel echt een hele goeie. Het enige wat we nu moeten doen is de veiligheidstest. En hoe gaat die zijn met deze motor? Oké, dan zijn we weer. We zijn weer bij Mount Danger. En dan gaan we. We gaan het gewoon gelijk proberen in 3, 2, 1. Oh, dat was een slecht begin. Dat was een slecht begin. Oké, motortje, maar nu krijg je een goede kans om het. Oh, om jezelf te laten zien wat je allemaal kan. Kom op, de veiligheidstest. Hoe goed red je het? Hoe goed kan je dit redden? Oh, oh jee. Oh jee. Ah! Oh, ah, ah. Oh, motor, motor. Het kan. Zie je, we eindigen altijd samen. Dit zie ik als een teken dat je gewoon goed bent. Daar gaan we hoor. Ja! Oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh, dit. Oh, dit gaat helemaal goed. Dit gaat toch helemaal goed? Ja! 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 Auw! Nee! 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 Ah! Ah! Motor! Ga nou niet zonder mij verder! Motor, nee! Kom terug! Auw, hij heeft het opgegeven. Kijk. Tot ziens, motor. Ik hou van je! Hij is weg. Hij is officieel weg. Hij is niet meer. Samen met zijn broertje is hij eindelijk herenigd. Oh, wat zielig. Nou, daar zijn we weer. Kijk eens, we zijn eindelijk weer lekker hier. Ik kan zeggen, het was niet echt een succes met die twee kleintjes, hè. Ze hebben zo hun best gedaan, maar ja, sommigen zijn gewoon helemaal niet de beste. Jij hebt het echt goed gedaan. Oké, maar we hebben nu nog deze twee motoren, kijk eens. Oh, en vragen jullie af wat het is? Dan zeg ik lekker puh, want dat krijgen jullie niet deze aflevering.
aflevering. Like de video bij 4000 likes. Dat is wel echt heel veel. Dat is veel meer dan ik normaal vraag. Normaal vraag ik 2000 likes en zo. Maar nu ga ik gewoon een keer 4000 likes vragen. Dat zijn er zoveel. Ben je nou echt benieuwd wat deze twee motoren gaan worden? Ik kan zeggen, eentje lijkt wel heel erg een beetje op die. En die andere, die is echt zo mooi. Ah, die zijn echt prachtig. Dus like de video. 4000 likes. En ik ga die andere twee motoren ook monteren voor jullie. Dat is helemaal jullie kijkers. Voor nu wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. We hebben bijna 100.000 abonnees. We gaan ervoor nog iets van 18.000 of zo. Weet ik veel. Het is echt bijna. Spreek ik jullie later. Glaasje water. Tel tot 4 flesje bier. Bedmo Henkie. Fledder Klenkie. Dat ruimt. Doei. Yeah.